I'm selfish. Hoi allemaal, welkom bij weer een nieuwe video. Ik ben Julia en leuk dat je kijkt. Ik heb vandaag voor jullie een Q&A over het hele samenwonen. Er komt echt nog steeds een keer een house tour aan, maar we krijgen binnenkort een nieuwe bank. En we krijgen nog een nieuwe tv-meubel. Ik wil gewoon dat het echt af is en niet dat ik dan nu een house tour opneem en dat hij dan opeens binnen 2 seconden alles veranderd is. Ik heb op Instagram gevraagd of jullie vragen in wilden sturen. En dat hebben jullie massaal gedaan, dus laten we snel beginnen. De eerste vraag is, is het zoals je het had voorgesteld? Ja en nee. Het is zwaarder, het is harder werken dan ik dacht. Het is gewoon, je kan het misschien niet helemaal begrijpen of zo als je het nog niet hebt gedaan. En we hadden ook allebei nog niet op onszelf gewoond. Dus dat is ook wel een heel groot verschil. Maar het is wel heel leuk en dat had ik al wel verwacht, zeg maar. De volgende vraag kwam echt super vaak langs en dat is, hoe doen jullie het met de kosten? Eigenlijk verdelen wij het 50-50. Ik ga niet helemaal vertellen hoeveel onze huur is en zo, daar hou ik gewoon niet zo van. Het is in ieder geval onder de 1000, dat is heel fijn. Want we wonen ook in Harderwijk, wonen we in een stad, maar niet in een Amsterdam of zo. Want als je daar een appartement van dit hebt, dan betaal je wel meer dan 1000 per maand. Maar wij verdelen het gewoon 50-50, de boodschap doen we ook 50-50. We hebben een spaarrekening. We hebben geen gezamenlijke rekening, maar we hebben allebei een eigen potje. Daar zetten we elke maand €175 op. We hadden vorige maand 150, kwamen net boven en dat was al wel, zeg maar, krapjes bedacht. Want we dachten, nou, laten we gewoon kijken of we het 150 kunnen houden. Want ik wil gewoon niet zoveel uitgeven aan boodschappen, dat vind ik gewoon stom. Ik wil gewoon leuke dingen in het huis kopen. En leuke dingen doen. Hebben we nu 175 van gemaakt. Dat leggen we dan elke maand apart op een spaarrekening. En als je bijvoorbeeld boodschappen doet, dan heb je bijvoorbeeld €20 uitgegeven aan boodschappen. Dan hou je dat weer van die spaarrekening af. En stel, ik heb nog €20 over op die spaarrekening. En Stef, die heeft niks over van die spaarrekening. Dan maak ik weer €10 over naar hem. Klopt dat? Ja, volgens mij wel. Dus zo verdelen we dat gewoon heel eerlijk. Het is wel zo dat ik heb natuurlijk geen vast inkomen. Ik heb inkomen van Instagram, YouTube, optredens. En een maandelijkse kleine bijdrage van mijn ouders. Nou, klein, hele fijne, goede bijdrage. Maar ik betaal wel mijn studie zelf. En Stef heeft gewoon een vaste baan. Dus als ik het een keer een maand niet kan betalen en hij kan het dan gewoon wel betalen, dan betaalt hij gewoon wat meer. Maar ook als ik het bijvoorbeeld dan een volgende maand juist heel veel verdien, dan kan ik het ook compenseren. Dus we zijn daar niet heel erg lastig in. Maar tot nu toe lukt het ook weer om 50-50 te betalen. Vind ik heel fijn, is voor hem fijn en dan krijg je ook geen gezeik. Hoe zijn jullie aan een huis gekomen? Nou, wij wilden al eigenlijk best wel een lange tijd samenwonen. En toen heb ik gewoon heel veel makelaars gemaild in Harderwijk. En toen kregen we echt super snel antwoord dat dit vrij was. Dus toen zijn we echt super snel verhuisd. Eigenlijk, huur of koop? Ja, we hebben een huurwoning. Dat krijg ik heel vaak nog de vraag over. Maar als we ooit hierna in een nieuw huis gaan wonen, dan willen we wel graag kopen. Want ja, met huur is het eigenlijk, je gooit je geld wel een beetje weg. En je hebt dan ook wel zoiets van, oh, eigenlijk dan wil ik bijvoorbeeld een nieuwe deur erin. Ik zou best wel een nieuwe deur erin willen. Maar waarom zou je dat doen? Want je gaat hier toch weg een keertje, weet je wel. En met een koophuis kan je er zoveel in investeren. En dan wordt het alleen maar meer waard als je bijvoorbeeld een nieuw dakterras hebt, weet ik veel wat. Alleen hier ga je dat niet zo snel doen, want het is toch niet echt van jou. Dus kopen is wel heel veel meer waard en dat willen we ook eigenlijk hierna. Maar voor nu kan dat gewoon niet, dus dan huren we nog. Mis je je ouders? Ja, in het begin sowieso had ik heel veel heimwee. Echt, toen lag ik elke avond moest ik wel huilen en in bed lag ik te huilen. Ik was gewoon nog heel erg, ik had het thuis heel fijn en ik moest daar gewoon heel erg aan wennen. En ik mis ze nog steeds wel en ik vind het heel fijn om thuis te zijn. Maar dit voelt nu wel echt als heel erg gewoon als thuis en dat vind ik ook echt heel fijn. Want het was gewoon niet zo chill als je gewoon niet thuis wil zijn ofzo. En ik had laatst bijvoorbeeld, toen was ik ziek en toen wilde ik echt graag naar Harderwijk omdat ik thuis ziek wilde zijn. En toen dacht ik, oh hey, ik voel me echt nu thuis. Dus ik mis ze zeker wel en mijn katten mis ik ook. Hoe wisten jullie dat jullie er klaar voor waren om samen te wonen? Ik denk dat je dat nooit weet. Ik denk ook niet dat je er te veel over na moet denken. Als je gewoon bereid bent om hard ergens voor te werken en als je echt heel erg gek op elkaar bent, dan is het gewoon goed, toch? Ja, ik weet niet. Sommige mensen vinden ons dan te jong. En dat snap ik ook wel. Alleen, ik heb gewoon geen zin om op kamers te gaan of bij een studentenvereniging of heel erg dat studentenleven te hebben. En Stefan heeft nu een vaste baan. Dus ja, weet je, wij werken gewoon op deze manier nu al aan onze toekomst. En dat is eigenlijk ook prima.
En we zijn nog steeds jong, we geven nog steeds feestjes, we gaan nog steeds uit. Juist heel erg leuk dat we iedereen hier lekker kunnen uitnodigen, lekker films kijken met z'n allen. Ja, heel veel mensen blijven ook nu nog ook thuis van. Dus ja, als ik nu samen woon, maakt niet heel veel uit. Duurde het lang voordat je je ritme had gevonden met boodschappen en gewoon het huishouden? Ja, best wel. Ik vind dat nog steeds heel lastig. Ik vergeet het best wel vaak te stofzuigen. Niet dat het hier goor is, maar dat gaat gewoon niet echt door je hoofd. Kijk, de was doen en de borden en zo afwassen, dat doe je automatisch, want je ziet het staan. Maar je ziet niet de hele tijd, vooral niet met deze vloer, of het vies is of niet. Want er zitten ook, het is gewoon niet een heel nieuw huis. En de vloer is gewoon vol in de keuken. Best wel, sommige stukjes kapot. Het is een soort van zeil. En dan zie je niet zo goed of het nou vies is of het nou de vloer is. Dus dat heb je hier overal wel een beetje. En het zit gewoon niet in mijn ritme. En de boodschappen doen zat ook niet. We maakten eerst eten voor 2 personen de hele tijd. En nu maken we echt van 4 tot 6 personen eten. En vriest het allemaal weer in. En dat is veel effectiever. Dus, maar daar kom je langzamerhand in. Dat moet je ook zelf gewoon ontdekken. Nou, dit had ik dus al een beetje beantwoord. Heb je er geen spijt van dat je zo jong samen bent gaan wonen? Nee, heel veel mensen zeggen ook, oh, je moet eerst op jezelf wonen. Maar ik heb zoiets van, als het ooit uit zou gaan waar ik niet van uitga, want anders zou ik niet samen wonen. Dan weet ik nog steeds wel hoe ik mijn boodschappen moet doen. Dan weet ik nog steeds hoe dingen zitten. En misschien ben ik dan minder goed in alleen zijn, maar dan ben ik sowieso heel... Ik ben heel slecht in alleen zijn, dat bedoel ik. Super goed antwoord. Maar ik heb er geen spijt van en Steven heeft er ook geen spijt van. En zolang we gewoon leuke dingen blijven doen met vrienden, is het gewoon allemaal oké, toch? Hoe lang zijn jullie al samen? 2,5 jaar nu. Vond je het spannend om te gaan samenwonen? Ja, heel erg. Ik weet nog dat ik de weken ervoor echt wel een paar keer moest huilen. Ook omdat je hoort heel vaak dat het, zeg maar, het je relatie kost, zeg maar. Dat heel veel mensen dan uit elkaar gaan. En ik was daar gewoon heel erg bang voor. Want ik dacht, ja, heel veel mensen gaan er met het gevoel in van, oh, dit kunnen wij. En die gaan dan toch uit elkaar. Dus waarom zouden wij het dan wel redden? Dat dacht ik de hele tijd. Maar tot nu toe gaat het echt supergoed. Dus wat is het leukste aan samenwonen? Dat je elkaar elke dag kan zien. En dat je elke dag met je allerbeste vriend bent. Tenminste, Stef is echt mijn allerbeste vriend. En ik ben ook zijn allerbeste vriendin, denk ik. En dat je gewoon je eigen... Ja, ik weet niet. Ik vind het ook heel erg leuk om bloemetjes te kopen. En gewoon het huis gezellig te maken. En hij vindt dat ook. En je bent gewoon trots op je eigen huis. En dat kan natuurlijk ook als je alleen woont. Maar je hebt het de hele tijd... Je kan het de hele tijd met iemand delen. En dat is wel echt heel fijn. Hebben jullie irritaties aan elkaar? Aan het begin meer. We wonen nog niet heel erg lang samen. Maar aan het begin hadden we wel wat meer irritaties. En nu vinden we steeds meer die balans van wie doet wanneer er was. En ik had nog wel een handje van om alles af te wegen. Zo van, oh, ik heb overdag de vaatwas afgewassen, zeg maar. En de was gedaan en ik heb dit gedaan. Dus jij mag nu afwassen en ik heb gekookt, dus jij mag nu dit. En dan zei Stef ook van, ja, maar je hoeft dit niet elke keer op een weegschaal te leggen. Want als jij de hele dag vrij bent en ik ben de hele dag aan het werk, dan is het toch logisch dat jij de hele dag wat meer in het huis doet. Ja, en dat is ook eigenlijk zo. En je houdt gewoon meer rekening met elkaar. Ik ben echt wel een rommelkont en hij echt totaal niet. Dus ik heb nog wel een handje van om de hele kamer, over al mijn kleren op de hele kamer te laten slingeren. En ik weet gewoon dat hij dat niet fijn vindt. Dus dan ga je er automatisch meer rekening mee houden of zo. Dat heb ik nu wel. En ja, ik weet niet, het gaat gewoon automatisch wat beter of zo. Hebben jullie maar 1 kamer en hoe doe je dat met terugtrekken? Nou, we hebben 1 woonkamer, daar zit ik nu in. Onze gang is ook onze keuken. We hebben een badkamer en we hebben een slaapkamer. Dus het terugtrekken is heel makkelijk. Je gaat gewoon naar de slaapkamer of andersom. En dat gebeurt ook vaak. Ik ga vaak studeren in de slaapkamer. Terugtrekken doen we eigenlijk ook wel gewoon samen of zo. Dan liggen we allebei op de bank en praten gewoon niet. Zitten we even lekker op onze telefoon en dat is ook prima. Maar tot nu toe heb ik nog niet gedacht, ga even weg. Want hij is ook wel elke dag tot 5 aan het werk. Dus ik heb ook best wel vaak vrij. Dus ik heb best wel vaak mijn eigen momentjes. Waar moest je het meest aan wennen? Nou, ik dacht, zeg maar, omdat Stef en ik zijn 3 keer met elkaar op vakantie geweest. En wij sliepen heel erg vaak bij mijn ouders. Dus wij wonen eigenlijk half samen bij mijn ouders. We sliepen altijd bij mijn ouders eigenlijk. En we waren dan elk weekend ook bij mijn ouders. Dus bij mij. En daardoor dacht ik dat we eigenlijk al wisten hoe het was om samen te wonen. Want we wisten wel hoe het was om heel vaak samen te zijn. Maar dan staat het eten gewoon zo op tafel, weet je wel. En we deden wel klusjes, maar alsnog is het heel anders. En nu moet je echt je eigen shit regelen. En dat heeft dan ook wel effect op de relatie. Maar ja, ik weet niet. Dat gaat gewoon langzamerhand, gaat dat gewoon goed. En wat we wel hebben geleerd, is echt een hele goede tip. Maak tijd voor elkaar.
bedenk, oké, dan gaan we samen eventjes wat leuks doen. Want je denkt, oké, we zien elkaar de hele tijd. Je hoeft niet echt tijd voor elkaar vrij te maken, want we kijken nu toch samen tv. Dat doen we elke avond. Maar dat is echt anders. Want omdat je elkaar de hele tijd ziet, denk je dat je geen tijd voor elkaar nodig hebt, maar dat heb je wel. Plan gewoon even een date night of zo. Dat scheelt echt heel veel. Nou, ik heb alle vragen nu eigenlijk wel beantwoord. Ik vond het heel erg leuk om eindelijk wat te vertellen over het samenwonen. En we wonen trouwens in Harderwijk, midden in de stad. Dus dat is super chill. En het is ook heel erg dichtbij Zeewolde. Wij zijn allebei in Harderwijk geboren. Mijn hele familie woont in Harderwijk. Dus zo'n groot verschil is het niet. En ik zat er ook op school, en Stefan ook. Dus volgens mij heb ik nu alles beantwoord. En ik vond het wel grappig, want ik had nog op Instagram was ik heel erg duidelijk over dat ik ging samenwonen. Maar ik dacht eigenlijk, in mijn hoofd zijn die volgers hetzelfde of zo. Maar op YouTube kreeg ik echt, oké, wacht, we hebben een heel deel gemist. Hoezo woon je opeens alleen? Dus ja, ik woon op mezelf samen met Stefan. Nu vanaf 15 december ongeveer. En er komt nog een house tour aan, echt waar. En er komen ook weer covers aan, maar ik ben heel erg lang ziek geweest. Dus zoals je kon zien in mijn weekvlog. En er komen weer weekvlogs aan. Nou, super veel vragen beantwoord. Leuk dat je hebt gekeken. Bedankt. Vergeet niet te abonneren en te liken en mij te volgen op Instagram. En dan zie ik jullie weer bij de volgende video. Doei!